beste aanwezigen. Ondanks het slechte weer, dank dat er zo'n grote opkomst is. Mag ik u, mede namens burgemeester Naartoop en Stichting Boksen Vooruit, van harte welkom heten hier in de Campina bij de jaarlijkse herdenking van de bevrijding. Dames en heren, jongens en meisjes, beste mensen. Goed dat u hier allemaal bent. Goed dat we hier aan de randen van Campina 75 jaar herdenken. En ondanks de regen een hoge opkomst. Over 5 dagen dan viert Boksel dat zij bevrijd zijn van de Duitsers. Dat wil zeggen 75 jaar geleden was dat feit daar. Op 4 mei hebben we stilgestaan bij de overledenen. En vandaag staan we stil bij de verzetsmensen. Die hebben zich opgeofferd om voor uw vrijheid te strijden. Onze vrijheid. De voorbije weken hebben we, zeg maar, mogen genieten, denk ik toch, van de mooie beelden van Market Garden. De landelijke media hebben daarvan laten zien wat er 25 jaar geleden is gebeurd, hoe dat heeft zich voltrokken. Maar ook de plaatselijke kant heeft zich niet onbetuigd gelaten. Boksel heeft via Museum Boksel een heel mooie tentoonstelling laten zien. In de bibliotheek zijn allerlei festiviteiten, films en activiteiten gaande. En ook de Heemkundekring en vele anderen hebben zich niet onbetuigd gelaten. Daar mogen we trots op zijn. Want het gaat om overdracht, de verbeeldenis, de verhalen vertellen. Zeker omdat velen van ons al heen gegaan zijn en het niet meer kunnen navertellen. En daarom is het goed dat het blijft, ook in de educatie naar jongeren toe, dat we dit mogen vergeten. For me as a major, it's an honor that you're welcome, Mr. John Ginger, and your family, the grandson of Melvin Stomberg. Your grandfather has been helped by the Boksel Resistance people here. The community of Boksel is proud that you have come here to recall your grandfather's memories. Be our guest and thank you for presents. Kijken naar de foto aan de muur. Mijn opa in het uniform, strijdend voor mijn vrijheid, ging hij dwars door het vuur. Eén keer vaker strijden dan dat je werkelijk kon, strijden tot aan het einde, omdat je met opgeven de oorlog niet won. Eén keer vaker liefhebben, hen die om zijn moet gaan, opdat de herinnering blijft leven, opdat we niet vergeten, zij voor ons hebben gedaan. Eén keer vaker denken aan die verleden tijd, die zelfs in het heden en de wereld om ons heen voor altijd zichtbaar blijft. Eén keer vaker. Heuken Sandwoods. Stel je eens een meisje voor van mijn leeftijd, bruine haren,
groene ogen, een lieve familie, misschien wel dezelfde stem, alleen dan 74 jaar geleden. Er is maar één verschil tussen ons. Bij haar was er oorlog en bij mij niet. Zij moest onderduiken en ik ga naar school. Zij zag familieleden sneuvelen terwijl ik op familiebezoek ging. Zij moest afschuwelijke pijn verdragen en ik groeide op in een warm gezin. Je kunt ervoor kiezen om de oorlog als een bladzijde om te slaan en door te gaan naar het volgende hoofdstuk. Dat is een keuze, maar bedenk wel dat dit gaat over mensen zoals jij en ik. Want dat meisje met die bruine haren en die groene ogen, dat had ik even goed kunnen zijn. Het is dinsdag 24 oktober 1944, vroeg in de morgen. Het is vermoedelijk nog rustig in het Airborne schuilkamp aan het Meeuwenven, zo'n 20 minuten lopen van hier. In de Ons Doelstraat wordt verzetsman Klaas Dekker wakker door het geratel van tanks. Het geluid komt uit de richting Schijndel. Snel pakt hij zijn oude damesfiets en rijdt achter de La Salle door naar het omleidingskanaal om te proberen contact te maken met de schotten van de 51ste Highland Divisie. De 106 Airborne's in de Campina willen zich namelijk aansluiten bij hun naderende bevrijders. Overal liggen kleine groepjes Duitsers tegen de dijk van het kanaal in stelling. Geen kans om de soldaten veilig vanuit de Campina naar Munsel te brengen. Hoewel hij wel contact heeft gehad met een Schotse officier. Een dag eerder, op maandag 23 oktober 1944, zijn de Schotten in de ochtendschemering bij Eerde van start geraakt. Het was het begin van het offensief om het zuiden van Nederland te bevrijden van de Duitse troepen. De Schotse 51ste Highland Divisie trok in verschillende stromen richting Boxtel, Schijndel en Sint-Michielsgestel. Hun offensief kreeg de naam Operatie Colony.